Yeah. Freak sick. Oh. Ek zie je kallet in mijn baas, wij zeker is moslim. Zeg gewoon mijn wallet die dan zien zij bins mijn vrienden. En bij je het gezegd, ik ga het nou die maken. Fight ik ninja style, stick het zoals Mr. Miyagi. Ik zie je kallet in mijn baas, wij zeker is moslim. Zeg gewoon mijn wallet die dan zien zij bins mijn vrienden. En bij je het gezegd, ik ga het nou niet maken. Fight ik ninja style, ik stick het zoals Mr. Miyagi. Noem me je boxer, ik is cool, want ze weet die is mijn weather. Yeah. Bij je het gepraat door mijn afkwam, toen zat ik dikker. Vir je zone twyf voet, sy kan zamp op het trek nog. Tyd die nog verplei nie, het een gun en ek is regles. Wys hulle die goed is aan nou easy. Hulle is under my influence, my broeder like ek is aan breezy. Sy kinkie wil met my wees, maar ek koppel die feelings. Hy het gedink ek gaan val, Boeta is net in jou dream sien. Sy kan mos sien nie, ek maak aan nou net moves bra. Baie van die repetities het ek kom uitdal. Ek kan mos check aan my flow, dit is different. Ek het dan jou kind by my, sê wie dan ek sê myn. Ek zie je kallet in mijn baas, wij zeker is moslim. Zeg gewoon mijn wallet die dan zien ze bins mijn vrienden. En bij je het gezegd, ik ga het nou niet maken. Fighting ninja style, steek ik uit zoals Mr. Miyagi. Ik zie je kallet in mijn baas, wij zeker is moslim. Zeg gewoon mijn wallet die dan zien ze bins mijn vrienden. En bij je het gezegd, ik ga het nou niet maken. Fighting ninja style, steek ik uit zoals Mr. Miyagi.